Niet zoals Peter. Ja, gewoon mooi gemaakt. Ja, het is gewoon leuk om te doen. Dit jaar een beetje minder gedaan. Ja. Altijd wel de balbandjes stijgen. Vrienden, altijd even populair. Ja, ze hebben donderdag gedaan zijn voet opgestrooid. Oren op de benen. Dat is een echte man, hè? Echt, hè? Hij zou zeker. Maar ik heb dat wel horen, dus dat komt wel goed. Hij is helemaal zeker.